spontaan bij dingen uit. Maar als er meer dan 1000 afleveringen is gemaakt van onderweg, dan vinden we het ook wel eens interessant om eens te kijken wie het gaat met de mensen waar we al heel lang geleden een keer zijn geweest. Zoals hier in Maasniel, in Neel, ruim 3,5 jaar geleden, huurden we van Thij van Kruchten dat den boom op sterven nog dood was. En nu 3,5 jaar later, ja, den boom heeft het dus neergered. Spas. Oh, jongens. Hey, we zijn op het tijd. Ja, wat ze wel wie vroeg, ja, mij maakt dat niet zo vloed, maar die jongen die ik bij me heb, dat zie niet zo... Het zijn geen nachtwerk. Je ziet niet zo van het vroeg opstaan, hè, jongens. Nee. Dat is echt waar. Dat is toch gaat. Maar ik heb net tegen de mensen toegezegd dat, ondanks, want hè, we hebben het even nog gekeken, het is april 2014 geweest dat we hier waren. Dan hebben we dus 3,5 jaar verder. Ruim 3,5 jaar verder. En toen kwamen we spontaan bij die goed. Ja. Want dat ging hem, staat er nog, de Hij staat er nog. herdershond. Ja? De herdershond staat erachter. Ah, Kijk, hij staat er nog. goeiedag zeg. Ja. Moet je kijken wat die er van afknippen. Die knippen dat zo door. Die kan tot 25 centimeter knippen. Ik wil ze dan niet. Ik heb het met de scheer geprobeerd, maar het lukte niet. Ja, maar als je De goede kant van de scheer. de goede kant van de Ja, heggeschier. ja. Maar als je de heggeschier wordt slepen van tevoren. Nee, geen heggeschier. De gewoon. Van de Oh, vier. man, wat een geweld. Dat is niet te geloven dadelijk. Oh, kijk, en daar staat er dan achter, moet in dadelijk de boom in, dit Die achter de kruipt boom. rennen en die gaat dan nog weer korten. Rudy, kijk, er staat er dan achter de boom, die gaat er dadelijk in klimmen. Ja. Ja, dat kan zich Maar ik heb er nog een. een. Er is nog een op de plaats. Dat is ook in de boom, zeggen. Die staat erachter, maar die kan ze niet zien. Die staat ook achter de boom, Rudy. Ja, ga maar Kijk. even kijken, joh. Achter de boom in het gras moest je eens kijken, daar staat dus de hoofdvoet verder. Daar staat er een. Maar dat is wel slim, want die knipt dus de tak door en die griepen dan direct vast. Die hem direct te pakken, kijk. Die Want griepen. ik vroeg me al af van wie kent dat dan, dat mensen gewoon mogen doorfietsen en zo, maar dat... Dat gebeurt niks zelf. Ja. Het enige wat kan is een tak in de nek. Ja. Maar ja, dat is eigenlijk de verantwoording van de noodvoerder, hè. Ja. Zie je dat? Kijk, hij draait hem zo, hup, in de container. Hé, maar toen zei ze dat toen al, hè, Thij, 3,5 jaar geleden van de boom, die ging het niet redden. Nee, Toen zat er toch op zich nog wel best wel mooie roeiblaadzoet erin, hè? ja, maar dat is eerder jaar. Ik heb vergunning aangevraagd en toen kreeg ik die niet van de gemeente. Want, Om te kappen. om te kappen, Ja. dat is een half jaar geleden. Want, wat zat mijn verbazing? De ambtenaar, de deenzoon, de ambtenaar, die had gezien dat er nu blaadjes op de boom staan. Ja. Op 2 of 3 tak. Ja, ik zeg, ik heb met mij nog nooit eigenlijk van een jaar eerder zien staan. Dus toen kwam ik het blaadjes aan. Maar het is niet meer geworden als dit. En toen moest ik hem nu aanvragen, want de aanvraag werd dus niet gehonoreerd. Vanwege die bleetjes. Vanwege de vermeende bladgroei. Toen heb ik dus de man die me toen de hond gezegd heeft, die heb ik laten komen, weer uit Venlo. Ja. Die met de kunstenaar. En die moest dat op papier zetten dat de boom echt geen kans meer had en dood was. En dat is trouwens ook een kraken met de tek. Anders was die tek stugger. Ik heb hem ook allemaal laten leren. Ja. Dus de kans aan het kraken huren dat er eigenlijk weinig tot geen leven meer in zit. Dat in de hoort boom. aan het kraken van de tek. Kan het ook zien dat de tek gewoon afbreken. Maar het is een heer, hè. Ja. Het is jammer. Het is heel jammer. Wat lot ze nou nog staan? Komt er weer een figuur uit? Nee. Hè? We doen hem af. Ik ga hem alleen een stuk stam over. Ik ga hem geen zwijgeltjes maken. Zo. Een Oh, stuk, een paar meter. Probeer ik mijn hand zeg. hebben we dat er toen niet ook al over gehad? Over de Zwijgeltjes. zwijgeltjes. Ja, Oh ja. nee, wacht. Het was bij een andere boer waar we een tijd geleden En geweest de andere, zijn. ik ben toch geen boer? In Obbicht volgens mij. Die gingen ook zwegelen maken van, Ja. van de boom, ja. Ja. Oh, dus dat heb ze die misschien gezien, die uitzending? Dat heb ik niet gezien. Maar Dus- ik wil wel gedacht Dus de gijs in de zwegelen. In de zwegelhandel. Nee, ik ga met zo'n stam over. Daar wil mijn vrouw een beeld van maken als herinnering. Oké. Dan wil ik me als het te ingewikkeld... Wordt dat misschien een standbeeld van de ambtenaar of zo? De ambtenaar heb ik niet gezien. Ik zou hem wel heel willen zien, maar het zal wel niet lukken. Oh, En, grapje. maar ja, weet je wie het wel is? Ja. De kan het beste de pien zo kort mogelijk krijgen. Is toch zo? Ja. Je blijft toch ook net rondlopen met tandpien of wel? Nou ja, en misschien kan ze ook zien als een voordeel van. De crisis niet een keer misschien wel meer leeg in huis. Ja, maar dan moet ik ook, denk ik,
Misschien nu gardinen of zo. Dat komt er dan erachteraan. Oh ja, nee, je gordijnen. Ja, dat kan. Ja. Want de wet wie vrouwen zijn. Hè? Elk voordeel heeft Ja, wel de wet wie heeft vrouwen wel weer een zijn, hè. oordeel, ja. Ja, ja. Kijk, nu steekt er weer van de werktijden. Kijk nu. Nee, ik heb daarachter heb ik een houthakker in het gaas staan. Moest ik kijken. Kom kijken, daarachter dat is voor. Hij steekt. Of dit. Kijk. Oh, kijk toch. Hop. Dat geeft beginnen, let op. Kijk, Rudy. Ik kan hem halen, ik kan hem halen. Hè. Moeten we stoppen, hè? Wat gaat er nou doen? Niet dat er een hoos met een stuk holdendoeren gaat houden. Oh, wacht! Dit het bewijs dat een boer krank is. Kijk, maar deze man, daar heb ik eigenlijk gevraagd ervoor. Deze is een houthakker, kijk met het wiel. Daar had ik eigenlijk de opdracht willen geven, maar ze hebben eerst met de grote boom. Maar die loopt er gewoon op het gras? Nee, dat klopt ook niet. Een aantal weken geleden stopte hij in een auto. Ja? En neemt zo'n eerlijk auto. Die komen kleiner als ik chauffeur bezig ben, dan komen die kleinere. En die staat buiten en zegt, hey, ik heb het voor ding. Ik zeg, oh, dat is fijn. Daar hij net in die weg in de boom om laten doen, die hebben we achter. En daar had er deze altijd bij staan. Het rooit met gebruiken doorstreken zet. Zet hem bij de boom, kan delen nog maar kijken wat er met moet. De gelijkenis is trouwens treffend, vind ik. Is dat echt het in de snor? Nee. Kijk er goed. Zie je dat? Nou ja, dat besteek een vroeger dan misschien. Lang niet. En waarom is... Oh, wacht, dit is het bewijs. Hier kan ze dus aan zien dat er aan de lijn is. Dus dat is allemaal kort. Hè. En dan breekt hij gewoon die tek de brek af. Want normaal zal dat niet aanbreken. Nu is dat natuurlijk net een splitsing geweest. Hey, en wie gaan ze dat nou doen? Want hij kan met zijn apparaat niet ten hoofd natuurlijk. Jawel, de Ridali kriet hij met het apparaat rechtdoor. Oh, toen liggen die platen voor? Ja, dat riep hij aan. En dan griep hij door de boom heen, of hier rondom. Zo heeft er het me goed gelachen. En die dag. En wie gaat dat... Maar wat kent hij aan qua diepte dan? 24 centimeter. 24 centimeter. 24 centimeter kan daar aan, de zon geluisterd. Knippen dat gewoon af. Maar dat heb ik ook niet gezien. Kijk, die scheel zit in die klap. Wat, zie je dat? Kijk. Die zit in die klap, hè. Die man... Dat is toch net dat dukker gedaan, want die man die kan secuur werken. Dat is te hopen. Dat is te hopen wel. Want we gaan terugstaan. Ja, we gaan terugstaan. Want... Wacht even, ik heb een eigen ziekenhuis. Kijk, nu zit ik hem hier neer. Dan zit ik hier neer op afstand. Ja? Dus dat. Nu kan hij kijken of dat goed gebeurt. Oh, en zullen we hem een naam geven? Wat zeggen we dat tegen? Sjeik van Koop. En waarom nemen we hem zo? Omdat dat ook een mens was uit Neel vroeger. Een goede mens uit Neel. Ja? Die veel te vroeg gestorven is, maar het was wel een goede mens. En daar zin ik hem ook voor aan. Sjeik? Sjeik van Koop. Waarom was dat een bekende die woonde, kijk vroeger had natuurlijk iedereen een Neel in de bijnaam. Hij had allemaal in de bier. Koop was zijn vader en Sjeik waren een boer hier uit de dorp. En die is eigenlijk veel te jong en veel te vroeg gestorven. Maar dat waren een goede mensen. Oké. Maar daar hebben we er een heel meer. Goede mensen. Ja, nou zijn ze toch op het nummer best. Wat zien er meer goede mensen uit Neel die niet meer onder ons zien? Och. Scheng van de Griezen. Een van de eerste aardprinsen. Scheng waren en de broer van Frans, dat waren een slechterskoppel. Op het verlengde van deze straat. En die noemden ze van die Griezen omdat zijn vader vroeg Gries was. En Scheng was eigenlijk van adel. Die noemden ze Sieren toes. En Scheng moest dan de Balker vrijgezellen, een van de eerste prinsen. Hij in de spreuk, Scheng werd niks. Geen spreuk, dus Scheng werd niks. Dat was in de spreuk met de vasteloren. Omdat er niks was dat ook zijn spreuk? Ja, in de spreuk, Scheng werd niks. Scheng werd niks. Oké.
En die moesten er helpen toe natuurlijk. Vrijgezel bracht met een Solex bestellingsgeschoon. Kwam dan ook wel eens op het slagkoers en kwam de truck moest op de bankfabriek reuren met een kluppel naar voren van een grote mixer. Die sting op de reuren en de zoon van zijn broer Frans, die vroeg, Sire, ja, wat is dat doen? Ik ben een beetje aan het spelen, zag dat, waar in de bankfabriek. Als ik de voorstellen die zwaar met de reuren. Ja, doe wedstrijd, hè? Ja, ik weet het. Maar ik ben er ene keer een route zat, vroeger zo met de ketel op de boek zo aan de ketel. Toen heb ik zo'n mixer. Dat is 37 jaar geleden, een mixer gemaakt. Ik ga geteld, was toen in de tijd. Want toen heeft ze altijd in het vlees gezeten, hè? Ik was mijn eerste jaar dat ik deed, waar ik 15, 16 jaar weg elektriceer. Oké, dus dan ben je eerst 15 jaar elektricien? Nee, ik was 15 jaar, kwam ze van de Amoekschool af. En toen werd ik een werk te krijgen. Hè. Toen werd ik slecht in 566. Dus tel hoe jaar ben ik. Sneller Bas. Oh, dat is net op. 83. Ja, dat hebben ze al. Ja. Dat is verschrikkelijk. En toen, dan moest er toch werken. Mijn vader was op het slagkoers. Nee, mijn vader was toen al gestorven. Nee, mijn broer zat op het slagkoers. In de veehandel en in het vlees. En die gooit stok aan de gang. Hè. Dus zangerdags direct naar het slagkoers. Dus toen het echt slecht ging, ben je slechter geboren? Slechter. Van slecht naar slechter? Ja, zo gaat het. Ja. Is dat goed? Dat is een woordspeler, eigenlijk. Nee. Ja, telk, ja. Ja, eigenlijk wel. Telk, hij heeft dan zijn vrucht dan is zo goed, maar woordspelingen. Oh, kijk. Oh, wacht, en nog klemt hij hem vast. En hij zaagt hem door. Ja. Kijk, dan moet er... Hup. Kijk, en de man heeft een helm op, hij is gezekerd, hij zit in de boom vast. Hij zit aan touwen. Kan niks gebeuren. Kijk. Het is ongelooflijk, hè. Tegen hij ze missen? De boer? Ja, wat zou je doen? Ik zal hem nog één keer, als er nu nog één tak vanavond, zal ik hem nog één keer vastrijden. Dat is het gebeurd. Het geen dit anders. Het waren een prachtige boom. De zomers waren het één grote rode kap. En de laatste jaren waren het moest het eigenlijk vergelijken met een minste avondtakelenest. Dat is niet meer fijn. Is misschien een idee, shake, de hij vaste negelen. Ja, nee, niet negelen. Nee? Nee, dan doe ik met een stiftje met hout. Oh, met een zonnespijker. Nee. Want dan kan ze, als de boom dadelijk weg is, dan kan ze weer een verhaal vertellen naar lui die zeggen van, wat kijkt die man nou?